Rotterdam 1955. De stad die in 10 jaren tijd, 10 jaren die verliepen na een bevrijding die haar leeg en verwoest met geschonden hart achterliet, zichzelf herbouwde. De wonden heelde, die een pijl van welstand en activiteit bereikte dat hoger is dan ooit in haar geschiedenis. In de havens klinkt het lied van de arbeid. Aan de kaden stromen de goederen der wereld binnen. In de stad staat een krantengebouw, de noodwoning van de Rotterdammer, gelezen in 100.000 christelijke gezinnen in Zuid-Holland en West-Brabant, de Rotterdammer die ook elk jaar de Rotterdammer Mars organiseert, een evenement waarvoor duizenden wandelaars naar tuindorp Vreewijk komen. Maar voor het zover is, wordt er voor die Mars achter de schermen heel wat werk verzet. Het begint er al mee dat de route wordt uitgezet, zorgvuldig en wel overwogen, dat de propagandafolders bij duizenden geadresseerd moeten worden. Dan wordt er vergaderd, eindeloos, avondenlang. Vergaderd over de grote lijnen, maar ook over de details. De tientallen medewerkers krijgen hun instructies. Dan is er nog niets gebeurd, maar dat komt gauw genoeg. De aanmeldingen stromen binnen en in drommen komen de wandelenthousiasten naar het gebouw van de Rotterdammer om in te schrijven. En een van hen is, ja, mogen we u even voorstellen, Gerard Koreman, 12 jaar oud, wandelenthousiast in hart en nieren en de hoofdpersoon van onze film. De Rotterdammer gaat elke avond in duizenden en nog eens duizenden brievenbussen. In brievenbussen van jongeren, van ouderen en ook in die van Gerards vader. Gerard haalt de krant iedere avond uit de bus, maar zijn vader leest hem dan helemaal, want daarvoor hebben jongens van 12 jaar nog geen geduld. Maar dat er in zo'n krant altijd wel dingen zijn die jongens toch interesseren, kijk, dat ziet u hier, een aankondiging van de 13e dagblad de Rotterdammermars. En is die mars intussen klaar? Dat had u gedacht. Er is nog zoveel te doen. De kalkploeg gaat op weg. Vrijwilligers die met een emmertje kalk en een kwast de route langs gaan om op hoeken en kruispunten met pijlen en letters aan te geven waar de wandelaars heen moeten. Want verdwalen? Nee. Daar hebben nog de organisatoren, nog de deelnemers iets aan. En nu de ochtend van de mars, uit het centrum van de stad, door de tunnel die u onder de Maas doorvoert, naar zuid, waar in Vreewijk nog de ochtendstilte van een dorp hangt.
De klok van de Vredeskerk luidt. En in dat vredige Vreewijk klinkt hamergeklop, klinken stemmen, lopen haastige voeten. Het podium moet gebouwd. De illuminatie en de geluidsinstallatie moeten worden aangelegd. Er moeten tafels zijn om alle verversingen te kunnen torsen, want er komen dit jaar 4500 deelnemers. En hé, wie zien we daar? De eerste toeschouwers zijn warempel al gearriveerd. Het grote bord met de initialen van de Christelijke Vereniging voor Lichamelijke Oefeningen Rotterdam-Zuid, die de mars organiseert, gaat omhoog aan de vlaggenmast van de Vreewijkschool, die elk jaar gastvrij voor ons en de wandelaars openstaat. Er moet nog heel wat gebeuren rond de startplaats. Maar eerst maken de schoolkinderen ruimte voor de startbureaus die in de lokalen moeten worden ondergebracht. De Vreewijkschool is leeg, de mars kan beginnen, 11:50. Het is nog stil, griezelig stil zou je haast zeggen. Maar nog lang niet alles is klaar. En vele handen maken licht werk. In de garage van de Rotterdammer zitten ze ook niet stil. De wagens worden nagekeken, het chroom wordt opgepoetst en dan beginnen de wielen te draaien en begeven de auto's zich naar Vreewijk. Hoe is het inmiddels met Gerard? Oh, kijk, Gerard is ook druk bezig met zijn voorbereidingen. Poeder in zijn kousen, laatste inspectie van zijn schoenen. Maar Gerard is niet helemaal klaar. Gerard is zijn startkaart kwijt. Gelukkig is ons bijkantoor in Zuid dichtbij. Gerard stapt er maar eens op af. Waar is het dan gebleven? Dat ze zo'n kwaai jongen, hoe kan dat nou? Alsjeblieft, hier voor meneer, goed opletten. Bij de Vreewijkschool begint het druk te worden. Vele deelnemers zijn er al vroeg bij om zich bij de startbureaus te melden. Namen, groepen, adressen, leeftijden, afstanden, maar ook geld. Het inschrijfgeld dat helaas nodig is. Want het organiseren van zo'n mars kost geld. En iedereen zal toch graag met een prijs naar huis willen gaan? Maar voor we op de startplaats zijn, is er nog veel gevraag en heen en weer gelopen.
De heer Sedegreef, voorzitter van RZ, spreekt de deelnemers toe. Als voorzitter van de Vereniging voor Lichamelijke Oefening Rotterdam-Zuid heb ik het grote voorrecht hier vele welkom te heten bij de 13e, bij de start van de 13e, de Rotterdammermarkt. Ook wethouder Hogeweg houdt als vertegenwoordiger van burgemeester Van Walsum een toespraak. Het is voor mij een voorrecht in opdracht van hem, Lanneto, een hartelijk welkom toe te roepen in Rotterdam. Met een groot defilé beginnen de individuele lopers en de groepen aan hun mars. Militairen, burgers, scholen en verenigingen, te veel om op te noemen. Totaal 4500 wandelaars, waaronder 158 groepen. De Mariniers Rotterdam. De jolige sportwandelaars uit Vreewijk. Natuurvrienden uit Ridderkerk. De Marva. De Lua uit Os. De Milva uit Kijkduin. De Nationale Reserve. De Reserve Gemeentepolitie. De Officiers- en Kaderschool der Koninklijke Luchtmacht te Breda. Gebroeders Pot uit Bolnes, die dit jaar de eerste prijs in de bedrijfsgroepen wonnen. De wandelsportvereniging Dokjaard. De wandelsportvereniging Oostendam, die de tweede prijs won. De wandelsportvereniging Vriendenkring Ridderkerk, die dit jaar de eerste prijs, de Rotterdammer Wisselbeker, in de wacht sleepte. Tamboer- en pijperkorps van de Jonge Garde uit Charleus. Jong RZ. Onderweg is er best even tijd voor een verversing. Coca-Cola biedt een koele dronk aan. Verdwalen kun je ook al niet, daar zorgt onder andere deze jongen voor. Aan de Zuiderparkweg is een van de controleposten, waarvoor de groepen overigens niet hoeven te stoppen. En kijk, daar loopt ook Gerard Koreman, die we bijna vergeten zouden te midden van al die wandelaars. Samen met zijn broertje stapt hij er lustig op los. MUZIEK
En dan melk, die niet alleen goed is voor elk, maar die op zo'n warme middag nog uitstekend smaakt ook. Hoofdleider Holleman denkt er tenminste net zo over. Kijkt u maar. In Roon is de grote rust en op de weide achter het huis de Pendrecht speelt het tamboer- en pijperskorps van Excelsior uit Delft opgewekte muziek. Maar niet iedereen is zonder blaren gebleven. En dat is helemaal geen schande. Ja, iedereen puft eens heerlijk uit in de Roon, waar de avondkoelte al in de lucht begint te komen. Ook de mariniers, die hier zo stram komen aanmarcheren, hebben hun rust en hun kuchje wel verdiend. Kijk, op de voorste rij twee wandelaars waarvan we de naam graag even noemen. Mevrouw Groenewegen en de heer Van Noordwijk, die beiden voor de 13e keer meelopen. In de zak, het zijn een paar juryleden die hun gegevens vergelijken. Een groepje personeelsleden van de Rotterdammer loopt ook mee en hoe? Onderweg wordt er door velen gefotografeerd naar hartelust. De mars gaat weer verder. Politieagenten regelen het verkeer op drukke punten. Jonge toeschouwers hebben een goed plaatsje langs de route. Ook de heer en mevrouw Goedhart lopen al een paar jaar onze mars mee
en ze worden altijd door andere deelnemers en organisatoren als bekenden gegroet. En hier, vermoeide wandelaars? Wel nee, de cameraman en de chauffeur vertreden zich even. De mars is aan het einde. Gerard en zijn broertje komen trots voor de Vrevingsschool de finish aan. Trots, maar ook wel moe en warm van het vele en lange lopen. Maar wie daarom geeft is een kniezoor. En wie zou er niet blij en voldaan zijn als hij de mooie medaille in handen krijgt? Gerard is het tenminste wel. Maar ook de groepen krijgen hun prijzen, bekers en plaquettes die een ereplaats in de prijzenkasten zullen gaan innemen. Als de schemer over de groene zoom is gevallen, de honderden lampjes van de illuminatie branden, komt een van de vele hoogtepunten van deze dag, het uitreiken van de prijzen. Zowel door hoofdleider Holleman, als door de heer Zedegreef, voorzitter van RZ, worden een aantal prijzen aan leiders van groepen uitgereikt. Als laatste ontvangt deze vrouwelijke commandante van de militaire groep de wisselbeker. De heer Holleman reikt aan de medewerkende pijperkorpsen een aandenken uit. En tenslotte overhandigt de heer Groenewegen aan de leider van Vriendenkring Ridderkerk de massief zilveren de Rotterdammer beker. Zo is de mars dan ten einde. Het was warm en het was ver. Wat is dat? Gerard weer in het bijkantoor? Nee, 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 nee. Je bent al kwijt. Kwijt, jongen. Hé, hey, wat is dat? Ik geloof dat die wandelschoenen iets willen zeggen. Ja, zegt u het maar. Wij hebben het anders ook niet gemakkelijk gehad.